staat. We hebben nu inderdaad een nieuwe winkel en we zijn al met regelmaat verhuisd. Onze vorige locatie was aan de Schuttenstraat. Zaten wij in het pand van het Schuttenvaar, samen bij Thuisteam Twente en de Inloop. Wat ons betreft is dit definitief de nieuwe locatie. We hebben in ieder geval met de verhuurder af kunnen spreken dat we de komende 5 jaar hier kunnen blijven zitten. Dus dat is natuurlijk hartstikke mooi. En als het van alle kanten bevalt, dan blijven we hier zeker langer zitten. Wij hebben behalve speelgoed hebben wij ook sportartikelen. Als je bij ons binnenkomt, dan zul je ook zien dat de ene kant heel duidelijk speelgoed is. De andere kant is heel duidelijk sport. Nou, het principe van de speelgoedbank is denk ik bij de meeste mensen wel bekend. Dat is de mensen die in armoede leven kunnen bij ons 5 keer per jaar speelgoed ophalen voor de kinderen. Het principe van de sportartikelen is eigenlijk heel erg vergelijkbaar. Met 1 hele kleine wijziging is dat wij zeggen van goh, het kind moet wel op een sport zitten of gymmen op school bijvoorbeeld en moet daar de sportkleding voor nodig hebben. Wij stellen daar ook geen restrictie in van het mag maar 5 keer per jaar. Wij zeggen altijd kom langs op het moment dat je het nodig hebt. De speelgoedbank bestaat inmiddels net iets meer dan 5 jaar. Dit jaar hadden wij ons 5-jarig bestaan, maar ja, door corona hebben we er eigenlijk geen aandacht aan kunnen besteden. We hebben ook altijd gezegd, weet je, het is mooi dat we er zijn en we zijn er hartstikke trots op dat we er al 5 jaar zijn. Alleen zoals ik altijd roep, mijn droom die helaas nooit uit zal komen, is natuurlijk dat wij ooit overbodig zijn. Boeren, burgers en buitenlui, hoort, hoort. De stadsomroeper van Almelo is heel even aan het woord. Met vandaag een zeer heugelijk feit, namelijk de opening van de speelgoedbank in Almelo. Wij zijn er voor de gezinnen die in armoede leven. En daarmee bedoelen wij niet de mensen die alleen maar de uitkering hebben of wat dan ook. Daarmee hebben we het uitdrukkelijk over iedereen die gewoon geen geld heeft om speelgoed te kopen. En dat kan ook iemand zijn met een eigen bedrijf die het heel zwaar heeft. Dat kan ook iemand zijn met gewoon een baan. Wij zeggen altijd de voorwaarde is dat je geen geld hebt om speelgoed te kopen. En wat verder je situatie is, dat maakt ons niet uit. Daar hoeven we ook geen bewijsstukken van. Gaan we ook niet over doorvragen. Op het moment dat je zegt, ik kom in aanmerking voor de speelgoedbank, dan geloven wij dat. De financiering van de speelgoedbank is natuurlijk altijd wel een dingetje. Wij krijgen geen subsidie van de gemeente. Dat vinden we heel jammer. De gemeente zegt, nou, het is een mooi burgerinitiatief. We wensen je vooral heel veel succes. Dus onze financiering zit er met name in donaties en fondsenwerving. En op die manier knopen wij alle eindjes aan elkaar en kunnen wij de speelgoedbank staande houden.